Joen en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En de gast van Joen is Ben Bilker, burgemeester van Kolmelaan. Maar hem zullen we het hebben over de gemeentelijke werindeling in Noord-Eerst Friesland. Op 1 januari gaat het aan. De nieuwe gemeente Noord-Eerst Friesland. 3 gemeenten fuseren. Kolmelaan, Dongeradiel en Verwedderadiel. Dantemadiel is de grote ontbrekkende, dat vertriet van de oren. Hoe lang kan zo'n Lietse gemeente zelfstandig blijven? En ik, ten koste van wat? Ben Bilker, welkom in het Politbureau. Ja, die werindeling van onderop, alles is goed gaan. Het is klaar, we kunnen tevreden wezen. Of net? We zijn tegen tevreden, alles rent. Het traject is helemaal op tijd. We zijn de Tweede Kamer al passeerd. Het lijkt nog bij de Eerste Kamer. Klap erop, klaar. Maar je is het tevreden? Jo, hier nou, maar dan u deel erbij. Noord-Eerst Friesland. Dat wie voor u oorspronkelijk inderdaad als alle fjouwer de bedoeling, daar hebben ik als Kolmelaan enorm op inzet. Dat is dan 2 jaar net gebeurd, want toen had Dantemadiel besloten nee, in meerderheid van de gemeenteraad. Nou, ik altijd zijn, ik vind het ook griezelig spittig, maar het is een feit. En vanuit dat feit maar we dan weer verder redeneren. Hoe spietig is het eigenlijk? Want ze doen net maar, klaar. Ja, nou zei ze natuurlijk wel net helemaal. Want spietig is wel dat, zeker vanuit Kolmelaan redeneert, wij zeggen van het hier mooier west als dat hele pakketje ongeveer worden tot de Eerste Kamer en Tweede Kamer. Want, wat ik altijd zeg, het is een mooi evenwicht in het geheel. Wij willen graag Dantemadiel erbij, want dat weer het lichtwichtiger worden. Maar niet voor het eigen leuker west. Nee, want het gaat over groensoorten, zeg ik nog maar letterlijk. Het gaat ook over mentaliteit en het gaat over de samenhang van het sociaal-economische gebied als geheel. Maar je kan ook zeggen, die ambtelijke fusie is er wel. Dantemadiel doet ambtelijk wel mooi in de fusie. Ja, en bestuurlijk net. Nee, maar ambtelijk gaat het heel goed. Wat vind je van die vorm eigenlijk? Nou, ik ben wel een bij het ministerie West van Binnenlandse Zaken, want ik ben voorzitter van de fusie. En ik had er wel eens een West te praten. En dan zei ze, nou, hoogst interessant, dit volgen wij met de grootste interesse, want het betekent, dit is uniek. Dus wij zullen dat kritisch beschouwen. Maar wat vind je ervan? Dat het zij is, zat het is? Nou ja, het is een feit. Ja, het is een feit. Maar ben je de wiesman of ben je de net wiesman? Ik vind het spittig, maar het is wel een feit. Maar spittig, je dat nog licht uitdrukt? Nee, maar dat weer toen, hè. Ja, en nou, al 2 jaar lang werken we zo. Ja, en ik merk om mezelf en iedereen dat we heel goed geerwerken, bestuurlijk, ambtelijk. Er moet nog heel wat gebeuren, ja, ambtelijk, ik bestuurlijk. Maar wij werken nog zo. Dus ik kan net de hele dag zeggen, oh wat spittig, want daar zet ik niks meer op. Maar bestuurlijk gebeurt er natuurlijk helemaal niks. Het nieuwe college van Dantemadiel het zijn bij Timmerie de door dicht voor de komende 4 jaar. Er wordt net meer praat over een werindeling, een bestuurlijke werindeling van Dantemadiel maar de 3 gemeenten. Ja, dat heb ik wel de meerderheid in gemeenteraad. Dat is dus van onderop, dat wordt het meest gewonnen. Ja, dus ik ben een feit. Ja. Maar aan de andere kant is een feit dat we in griezelig geerwerkje, en in ANO-verband, dus ik nog met 8 kaartspetities als regio Noordoost, en dan hebben we wel even 120.000 inwoners, en dan zetten we fors op in op de krimpregio en op de proeftuin. Ik constateer aan die kant, dat werkt heel goed met Dantemadiel en die oren. Hier de provincie achterhaal. Maar de lappentekkend zat het nou eens in Friesland. En wat is Friesland zonder Dantemadiel? Net ingrijpen matten dat Dantemadiel toch mooi die het aan hem. Ja, maar dan vraag ik hoe je dat voorstelt. Ik denk dat in het verleden, recente verleden, wij een paar gedeputeerden nog naar die direct fors op ingang. Nou, opstand. Ik zie in Greens op het moment dat de provincie Greens Haren erbij scoort bij de herindeling met de stad Greens. Maar dat gebeurt opstand. Dus dan maar gebeurt wel. Ja, maar zit dus niks op. De verhoudingen voor eeuwen verstoord. Maar je wil toch als provincie dat door 20, 24 jaar dat die werindeling levensvetbaar maar is. Ik denk dat is Dantemadiel levensvetbaar op 24 jaar als zelfstandige gemeente? Ik denk dat de methode Friesland, want dat kan ik historisch altijd mooi uitlezen. Wij zorgen hier, wij praten een soort en de ontwikkeling gaat wel zijn gang. En ik denk dat dat voor dit geval echt beter is. We zullen wel, of jou hier, over 8 jaar, ik weet het net. Maar aan de andere kant, de belangen, sociaal-economisch vooral, heb ik het door. Maar ik het alle beleid van het sociale domein, neem maar op, dat wij allemaal zo. En dat vind ik een winst. Dus ik denk dat op een die ik Dantemadiel zei, ja, zo kan het net langer. Nee, die vraag hoe de rol van de provincie is natuurlijk wel belangrijk hier, want die vraag is vaak gesteld, als het net rennen woe maar zijn werindeling. Rint de provinciegebiedje van zijn verantwoordelijkheid waar? Nee, want ik ken het heel goed zeggen. Ik ben nu voorzitter van die fusie al een paar jaar zelfs. En 1 op 1 met de provincie is het, merk ik nou toch zelf, heel goed werkje. En zij hebben natuurlijk een beleid kiezen. Je kan zeggen dat hier eens even wat stringenter met in een gesprek niet te vieren. Oké. Maar ik denk dat dat hier wel maakt? Dat hier wel ken, bij wie ze spreken hier dat ken. Maar dat het helpt, dat weet ik net. En we mat al hier, de riet van Dantemadiel in dit geval,
of welke gemeente ik respecteren. Maar je zit nou wel maar een bestuur in Dantemodel dat de ambtenaren wel in een fusie heeft. Ja. Er komen zelfs 3 wethouders, wat ik Sjenacera Skonk van het CDA daar is, die ik in oppositiekamer is. Financieel kost het nogal wat. Je kan als provincie toch zeggen van jongens, dat binnen alle kosten die net nederig binnen. We moeten toch werken op die ene en wat de eerste gemeente. Ja, ik snap de vraag. Ik beoordeel je dat maar net als boetensteender of als buurgemeente. Ja, je bent geen boetensteender, je bent belutst. Nee, ik ben de boorgemeente en de burgemeester van de boorgemeente. Ze zitten net te wachten op mijn commentaar in Dantemodel. Maar de vraag is van hoe houden ze dit vol? En, wat zit je erop? Ja, dan hoe houden ze dit vol? Ja, dat is de vraag. Ik mijn gemeente in dat geval. Wij zorgen dat met het sociaal domein, dat is altijd een mooi voorbeeld, maar ook met de omgevingsvisie en omgevingswet. Je taken niet op een Al gemeente je taken, aankomen. het is gigantisch. Nou, dan denk ik, hoe kan een Lietse gemeente dat op termijn volhouden? Dus ook daar komt hield hij de vraag aan de orde, werd het is, of de Dantemodel of Haas of weet ik wel, daar komt hield hij de vraag, ja jongens, hoe maken wij nog verder? Maar de vraag is dan eigenlijk een beetje eerder een bepaalde ondergrens in jouw optiek. Hoe liet kennen gemeente wijzen om zelfstandig bestaan te blijven? We praten in Dantemodel over geen 20.000 inwoners. Hè? Nee, ik weet ook gemeenten die bij zo'n tools die bestaan ook nog in Gelderland. Maar Ja, dus ik net volle butter. Laat u eerlijk wezen, die hing je van alle geerwerkingsregels of geerwerkingsverbanden nog. Ja. En als dat nou ideaal is. Maar dat is dus ik wat waar. Dat is het alternatief. Ja, Dat is dus het alternatief. dat zien we dadelijk in Dantemodel Ja. ook zien. Ja, maar ja, nou al. Inwoners van Dantemodel, ambtelijk jongen, kan ze ook een dokken matten. Bij wijze van spreken. Ja. Maar ja, goed, nou krijgen we een huisvesting. En nou zullen we dus nog over 4 gemeentehuizen verdeeld binnen. Dus ik huisburgers, maar voor sociaal domein, nou dan worden. En dat vind ik, mag ik heel eerlijk zeggen, wel moeilijk uit te lezen. Om mijn inwoners, ja, we gaan een fusie om, maar voor dat gaan we hem net binnenkomen, maar dan gaan we dan worden. Dus De dat vind ik het burger snapt nadeel. eigenlijk dus net. Dus Nee, want ik snap het zelf soms. vind je dat de gemeente van Dantemodel dan in dit opzicht op verkeerde groen zijn het van we moeten Nee, daar zelfstandig ging ik net doen? een oordeel over vellen. Nog eens, ik vind het spittig, maar het is een feit. En wij proberen nog wel het zo goed mogelijk te regelen. En ik denk, als ik het nog zo maar u zal alles, gaat het eigenlijk best. Ja. Gezien de omstandigheden. Je zijn die 4 gemeenten niet aanvankelijk in wat is Friesland opgenomen, maar zo'n 4 woordgemeenten, of 2 woordgemeenten, 2 klaargemeenten. Ja. Die balans is voort. En dat vind ik. Ja, dat Wat betekent dat voor die nieuwe gemeente? Ja, dat wie altijd van mij het argument dat Kalmeloon mij dwang komt. Ja. Want wij wonen oorspronkelijk heel graag maar Kasper, want dat is volle Ja, en dat wie hem eerst thuis, ja, we hier net nooit Moet een keuze doen. postkolom, dat past echt goed bij elkaar. Ja, absoluut. En hier moet pas kalm in een gemeentelijn, sociaal-economisch volle beter. Maar ja, dat paard is afsnijd. Dus toen zijn we, nou dan is het akkoord. Dantemodel zei ik altijd vroeger, er moet wel een gemeente bij. Wij doen net alleen met Dongerdeel. Nou, we zijn, voilà, daar ben we. Ja. En Verwedderdeel is erbij komen en hier is een prachtig gebied, even weer. Maar ja, Maar goed, wat, daar wat, hebben we wat, nog voor weer niks gemeente, voor. nee, maar wat voor gemeente wordt dit daar? Dus is dat een gemeente Het wordt een gemeente. die in onbalans is? Nou, dat suggereer je wel Ja, eigenlijk. dat suggereer ik en dat vind ik eigenlijk. Want wat krijg je nou? Dan krijg je een hele vreemde hoek. Ik maak, als ik naar Dokkum riet, maar ik haast een Trotdantemodel. Ja, nou al, maar dan in die nieuwe gemeente. Dat is hier, maar dat is net het allerslimste. Maar ik zeg het heel iets sociaal-economisch. Er is een sterke regiokern, dat is Dokkum. Vervolgens heeft Kolm en dan heeft even niks. Zie je, en dat evenwicht is voort. En Damwoude en de Westerheen binnen heel sterke gebieden om dat hele gebied maar te tillen. En daar gaat het mij heel goed om. Ja. Verwacht je dat dan op enig moment, naar jou hier dan in elk geval, tot inkeer komen zal? Nou, verwacht ze. Je hoopt, Hoop je van dat? mezelf hoop ik het natuurlijk wel, Ja. want ik ben daarvoor. Maar ja, nog eens, wie ben ik? Je bent voorzitter van de fusie. Sontje hier, Bargemaster, West in Kalmeloon. Ja. 2010. Heb ik wel eens wat oors won? Of Nee, die gemeente nee. werd je tussenvelden? Nee, ach, laten we het nou alsjeblieft daar maar net. Nee, maar wat moet er nou eerst maar bij een Bilken dan gebeuren? In januari. Nou, Ja, joh, zo'n... ik heb bij Vlietnier heb ik een prachtige uitsturing gewoon bij onder de Friesland, mijn Bart Kingma en daar heb ik zijn beste mensen. Zit me nergens erin, ik zit me echt net vervelen en ik was krauwer. Jo, geen scrollen. Ja, dat maakt Dus toch geen niet waarnemend Bargemaster. uit. Oh, daar weten we niks van. Nee. Je sluit het net uit. Dat heb ik toen zijn, daar weten we niks van. Nee, maar Nee. als Dus je ik herhaal vergelijkt- wat ik doe, ik zijn. Ja, nou de Nassau Roenliering in Liao, die doe je in elk geval. Oh ja, dat is En mooi. ons Bustocht Natuuringen misschien. Ja, busreizen. Mind my words. Ik wil heel graag scrollen. Ik scroll heel graag, dus dan kan ik eindelijk eens een keer mijn slag slaan. Lid was Sjen, hoe dus cartoonist Gerko van Beek zegt naar Bernd Bilker en de werindeling in wat eerst Friesland.
Ja, dat ben je collega's. Ja, dat Anders en Van den Berg. Ja, dat ik wel in de gaten. Sprekend. Bernd Milker, tegen dank voor je Ja. komst naar het politiebureau. Nou, graag gedaan. Ik begreep wel, je vrouw stok haar wild, hè? Toen je Ja, in die het aan zei, moest. ik zei, maar mijn vrouw komt uit de DDR oorspronkelijk. Ik zei, ik moet naar het politiebureau. Nou, daar had het een hele zware negatieve klank. Zij dacht, hij komt voorlopig net bij Dus de ik moest er even uitlezen. Dank u wel. Ja, vielen dank. Ja, gern geschehen. We zijn hier deze aflevering van het Politbureau. Maar Ben Bilker dus. Politbureau de Nijwiekerman die weg. Graag wat dan. Nog een hele mooie jongen.